Het meeste wat meer raakt is dat we denken dat we hem vertrouwen kunnen dat we besodemieteren binnen. En dat raakt het meest. Omdat we de hoofdzakelijk naar Gambia gaan. Ik heb mooi waar en ik wil op vakantie, maar toch om de mensen te helpen. Bonne Bergsma had krek 3 weken naar Gambia West om projecten te beginnen. Hij zocht ik Charlie's vrouw en zijn zoon op, maar die houden de kaken stief op mekaar. Het enige wat ze zei en wat er wel komt is dat ze financieel krap zit. En dat is het belangrijkste. Dus je had u nooit weer vragen van hoe weer samen en wat had samen in die dagen dat er ben weer. En wat had ik wat zijn en wat denk ik, maar ik had u mezelf vertellen maar wat er gebeurt weer. Dus van haar komt niks, hullen niks. De burgemeester denkt nou toch dat Charlie May opzetzin uitnooid is om illegaal te werken in Europa. Er zat misschien hulpen de buitenlanders illegaal hier binnen, maar snel in iets hokje en ze sparen en dan weer naar Hoesta. Doch liet Bergsma hem net ontmoedigen. Hij is drukdwaande een oren-Gambiaan voor een vakantie naar Nederland te heljen op medische groen. Dan maar het paspoort innemen en zwaar dat er geen cent in de boes had en zulke dingen. Maar wie denken dat bij die volgende die we dwaan willen dat het net gebeurt. Maar